Laatste Skylanders! Er werd donderdagochtend druk gehandeld in het centrum. De traditionele kindermarkt op Koningsdag kon rekenen op veel gevulde kleedjes en nog meer koopjesjagers. Hoe gaat het ermee? Goed, ja, we hebben al veel verkocht. Ja? Zo'n 11 dingen. En we hebben vooral DIY-pakketjes, ook een paar. Dan kun je zelf armbandjes maken. En hier wat armbandjes van. Ja, eigenlijk van alles wat wel. Ja, Ja, die hebben jullie allemaal zelf gemaakt? ja, de meeste wel. Ja. Zijn jullie zo creatief? Ja, we hebben er wel ongeveer 2 dagen aan besteed. Ja, dus ja. En wat hebben jullie allemaal verkocht? Nou, spelletjes, een boek, games en Pokémon kaarten. Hey, en jullie staan op een heel mooi plekje, midden op het plein. Hoe laat waren jullie hier? 7:15. Dus je moest vroeg uit de veer. Ja, 6:30. Vond je dat erg? Nee, ik had er wel zin in. Wat hebben jullie allemaal in de aanbieding? Wat verkopen jullie? We hebben best wel veel spellen. Wat onder andere? Daar ligt een helm, maar we hebben een petten en we hebben knuffels. We hebben eigenlijk best wel veel. En hoe komen jullie aan al die spullen? De petten heb ik van mijn opa gekregen. En toen we een fiets gingen kopen, toen kreeg mijn broertje die helm erbij. En we hebben best wel veel spullen thuis dus. En hebben jullie al veel verkocht? Ja, best wel. En wat is best wel? Nou, ik heb al een stoel verkocht en een puzzel en nog een spelletje. Dus we hebben nog heel veel verkocht. En ik zie dat jullie ook wat te drinken verkopen. Zeker. Ja, 20 cent, hé. Hier staat hij. En jullie maken die ook zelf? Ja, niet de Ranja zelf, maar wel in de ding gedaan, ja. Dus eigenlijk wel. En hoe zit het met de opbrengst tot nu toe? Ik denk ongeveer zo'n 15 euro. Ja, dat zou ik ook wel denken. Ja. Hey, en wat gaan jullie met dat geld doen? Dat weten we nog niet. We hebben geen idee. Misschien hier nog rondkijken of ergens versparen, maar we weten nog niet waarvoor. Dus ja, dat is het wel. Ik zie dat je er al bijna doorheen bent. Ja, gaat goed. Ja. Hoeveel heb je al verkocht? Volgens mij zitten we nu ongeveer op 65 euro. En wat gaan we met al dit geld doen? Nou, we gaan het verdelen. Want we doen met z'n tweeën. En dan weet ik het nog niet. Ik ga nog even kijken. En dadelijk hebben jullie heel veel geld in dat trommeltje of in dat bakje. En wat gaan jullie ermee doen? Dat weten we nog niet. Gaan jullie niet met mama op het terras zitten? Dat gaan we misschien vanmiddag doen. En jij? Ik ook. Om alles in goede banen te leiden, werden er van alle kanten helpende handjes ingevlogen. Hoe is het tot nu toe verlopen? Hartstikke goed. Ja, kinderen die kwamen vanochtend vroeg al hier. Kwamen netjes vragen waar kunnen we gaan zitten. En we hebben mooie wandelpaden ertussen gemaakt. Dat het gewoon, je ziet het achter je dat iedereen lekker door kan lopen. Ja, hebben de mensen ook begrip als jullie iets zeggen, een aanwijzing geven? Ja, zeker. Het is eigenlijk niemand die echt vervelend doet. Nee, het gaat allemaal heel fijn. Ja. En want hoe laat waren jullie hier? Zeker heel vroeg. Ja, ik was hier om 6:15. Dus dat was vroeg opstaan vanmorgen. Ja, dat klopt. Ja. Vervelend? Nee, eigenlijk niet. Vond het wel lekker. Ja. Ja, want jullie doen dit als vrijwilliger. Jullie hebben jullie aangemeld. Zit dat in jullie genen, vrijwilligerswerk? Ja, denk het wel. Nee, onze moeders zitten allebei bij het Oranje Comité. En ze hadden wat handjes nodig om alles vanochtend in goede banen te leiden. Dus dan komen we onze moeders versterken. Ga je net op de radio hoor? Toen waren ze eigenlijk nog niet bezig.